In Hulst is de pret voor carnaval al goed begonnen. En deze keer is er nog een reden voor feest. Prins Raoul en zijn raad van 11 hebben een nieuw vossenhol. Het kloppende hart van Hulster carnaval. Wij horen al vrolijke muziek in de verte van de Sjoerd Brassband. We gaan eens kijken waar het is. Meneer. Vorig jaar dan dronken we de allerlaatste lestendronk hier tegenover bij Bally's Diner. Loop maar even voorbij hoor, mag wel. En dat was het einde van het Vossenhol van jaren. Ik weet niet eens zo lang. En wat is een vos zonder rol? 1976. Dat is niet veel, een vos zonder rol. Dus wij moesten op zoek naar een nieuw vossenhol. En wat is nou een vossenhol? Dat is onze honk, dat is onze thuis. Een hoofdsponsor, daar vergaderen we. Dat is het begin en het einde van het carnaval. Dat is een warme plek voor al ons vossen. En die hebben we gevonden bij Robert en Mariska. Hey. Bij Bobby's Bite. Een bijzonder moment, want we gaan het onthullen. Daarna hangen we de vlag op en daarna doen we een vossenlied. Dus het is een momentje nou, hè. Mannen, hoort hem maar los. Vossenhol vanaf 2025 is bij deze geopend. Ik sta hier met Prins Raoul, de eerste, begrijp ik? Ja? Nou, we staan hier in jullie nieuwe vossenhol. Ik zou eerst willen weten van waar deze keuze? Kijk, een vossenhol, dat is ons honk. Dat is onze warme plek waar we carnaval beginnen, maar waar we ook carnaval eindigen met de lestendronk. We doen hier onze vergaderingen. We zijn goed met alle horeca in heel Hulst. Maar een vossenhol, dat is net even dat extra. Zijn we met elkaar gevonden op deze plek. En vandaar dat we onze keuzes gevallen op Bobby's Bite in Hulst, hier aan de Bierkaai. En we zijn er zo blij mee dat we een vos, die moet een hol hebben, zeggen we hier in Hulst. Dus daar zijn we blij mee dat dat hier gelukt is. Het bord is net opgehangen en de vlag is gehesen, dus we kunnen weer, hè? Ja, het seizoen is geopend. Eigenlijk de 11e van de 11e. Het weekend ervoor, het ligt net wat dichterbij, dus we mogen 2 dagen langer. Ja,
Nou, dat is een dinsdag, dus ja, dan moet je weer gaan werken natuurlijk. Je bent voor de tweede keer Prins Carnaval. Zijn er nou bepaalde regels? Is dat al beslist trouwens, dat je Prins Carnaval weer bent dit jaar? Nee, de stemronde die is al in juni geweest. Dus er zijn kandidaten die kunnen zich opgeven om prins te willen worden. En is op mij gekozen voor de tweede keer. Daar ben ik heel erg blij om. Ja, ja zeker. Ja. Wat is het thema dit jaar? Als dat niet lekker is. Dat is een goeie, hè? Ja, dat is een goeie, ja. Hey, en hebben jullie tijdens die carnavalsdagen ook bepaalde verplichtingen? Ja, qua bezoeken, bijvoorbeeld naar scholen of bejaardenhuizen, waar je dan nog eens in de Polonaise had hangen? Ja, we hebben een heel protocol, dat staat eigenlijk vast. De vrijdag voor carnaval, dan doen we de basisscholen. En dan gaan we ook naar de Blauwe Hoeve bijvoorbeeld. Vroeger deden we het ziekenhuis in Terneuzen, de mensen uit Hulst bezoeken. Maar die mensen zijn tegenwoordig wel heel erg ziek, anders lig je niet meer in het ziekenhuis. Dus we doen nu de revalidatieafdeling van de Blauwe Hoeve. Die bezoeken we daar. Daarnaast gaan we naar het feest op de Blauwe Hoeve. 's Morgens doen we de scholen. En dan maandag begint eigenlijk het programma, zaterdag begint eigenlijk het programma van de carnaval zelf. Waarbij we zelfs op de dinsdag de kinderdagverblijven doen en de BSO's. Wat is nou de club van 111? De club van 111, dat is onze grootste sponsor. De leden die betalen €77,77 per jaar. Die krijgen 2 pinnetjes daarvoor. Die krijgen voorrang bij het bestellen van de buurtkaarten. Die krijgen een receptie aangeboden van de prins. Maar alles natuurlijk om het carnaval te kunnen vieren in Hulst. Het kost allemaal centen, dat weten we allemaal. Het wordt ook steeds duurder. Maar om een goed carnaval neer te kunnen zetten, en dat gaat vanaf de kinderoptocht tot aan het Aantje Pik, tot op onze eigen optocht met vergunningen en alles. Het moet er wel staan, het moet betaald worden. En dan zijn we heel erg dankbaar dat die club van 111 er is. En dan tot slot, als je nou de inwoners van Hulst een boodschap mee wil geven, gezien die carnavalsdagen, wat zou het dan nou toch zijn? Ja, blijf uzelf. Kleur eens even net ietsje buiten de lijntjes. Hou het wel deftig. Drink een pintje, drink een colaken. Als het wat te veel wordt, dan moeten we misschien even een stapje terug. Maar geniet van het feest. Het is er. Het is er voor ons allemaal. Hoe je ook in het leven staat. Maar maak er een feest van en doe het samen. Ja. Dat gaan we zeker meegeven. Ik wens jou nog heel veel plezier vandaag. En ook in de komende periode met al die voorbereidingen. Hè? Ja? Succes! Dankjewel, hartstikke goed. Dankjewel. Ik heb Robert bij me van Bobby's Bites, hier uit Hulst in de Biekenstraat. En nou Robert, vind je het nou leuk dat de de vossen hier zitten? Ja, zeker. Ik vind het echt fantastisch. Dit is wat ik altijd al gedroomd heb dat ze zouden komen. Echt waar. Ja. Het is toch een droom die uitkomt of zo, ja? Absoluut. Een unieke kans en een heel mooi feestje. Ben je zelf ook een carnavalsvierder? Hang je ook in de Polonaise? Absoluut, absoluut. 4, 5 dagen lang, altijd. Dat heb je altijd al gedaan dan? Of? Ja, van kinds af aan altijd carnaval. Wat zijn de verwachtingen die je dan dat je zo hebt met die carnavalsmannen? Ja, heel veel plezier, heel veel feest. Uiteraard heel veel bier en heel veel mensen. We gaan één groot feest maken. Ja. Als je dat je genoeg vaten in huis hebt, hè? Ik ga het proberen. Ik hoop dat ik genoeg plek heb om ze te zetten, maar dat gaat wel goed komen. Ja. Nou, ik wens jou heel veel succes tegen die tijd. Want duurt nog een paar maanden natuurlijk. Kun je het al goed voorbereiden, hè? Zeker wel, dat komt helemaal goed. Okay. Dankjewel, succes. Dankjewel. Ja, daar moet ik nou wel zo onder lachen. Nee, ja, dat kan ik wel lezen. Op naar carnaval 2026. Oh ja. Oké. Opnieuw. Die staat erop. Opnieuw. Die rol even terug. Naar jouw tekst, Huub.
Nee, even mijn autocue, hè? Mijn autocue. Zo'n autocue. Ja, mijn autocue. Ja, nee, dat andere heb ik al gelezen. Moet ik vasthouden? Oh. Die herderijen was leuk. In de nieuwe Vossenhol bruist het van de energie en de nodige humor. Precies zoals carnaval bedoeld is. Samen vieren, verbinden en lachen. Alsjeblieft hoor. Nou, één ding is duidelijk. Bij Prins Raoul en de Raad zit de carnavalsfeer er weer al goed in. In hun nieuwe Vossenhol bruist het van de energie en de nodige humor. Precies zoals carnaval bedoeld is. Samen vieren, verbinden en lachen. Op naar carnaval 2026.